Minuten later. Eerste plaats moet ik een compliment geven aan de stadsdichter. Geweldig wie dat hele heeft gedaan. De rillingen die liepen me over de rug. Het was heel uniek wat er gebeurde. Weerzien. VV de Alpenwoorden. Weerzien. Russisch. Dat waren hem. 1, 2, 3, vrijdag! 20 februari, café Effe op en Mergen open, Marmottenfest! Marmottenfest in Remuin. Hallo! Eigenlijk doen voor alles deze vastgelopen op zijn Russisch. We zijn heel communistisch ingesteld. Dus oftewel propaganda en remun. Hier staat samen verbroederd. Weert aan Remuin, wie voelt dat? Geweldig, echt geweldig. Die uitwisseling. En dan kun je zien dat vastelovend in Nederland eigenlijk weer verbroederd. Ik vind het echt fantastisch. En voor Dick? Ja, absoluut. Sorry Anneke. Ik moet Koos inderdaad gelijk geven. Het is echt heel erg leuk. We doen samen. En als we in de zaal zijn, is het niet de helft Weert en de helft Remuin. Maar Weert en Remuin loopt samen erin. En dat is echt verslavend. Ik denk dat we vanavond een heel schoon spel gezien hebben. Dat klopt. En dat komt omdat ze samen het vastelovendshert op de gooiplaats hebben zitten. Zowel in Weert als in Remuin. En ik ben ervan overtuigd dat we dat in gans Limburg hebben. En wat hier nu gebeurd is uniek voor Midden-Limburg, voor Weert en Remuin. Maar om te eindigen en te stoppen met de zoonwoord, op een zoonfeest. Nu is hier feest met Weerter artiesten, met Remuinse artiesten. En we hebben een verbroederings- en verzusteringsfeest. En daar gaat het om. Vastelovend samen. Vastelovend in Weert, vastelovend in Remuin. Vastelovend in gans Limburg. En ik wil er één ding nog aan toevoegen. Ik wil Oede Borstiebeer hartstikke bedanken voor een fantastische ontvangst. Voor de geweldige manier hoe dat je ons hebt ontvangen. Hoe dat je ons hebt laten zien wat Remuntje doet en wat Remuntje in de vastelovend doet. Fantastisch, ik ben er heel goed op. Dankjewel.